Welkom terug bij dit BITX-project. In de vorige aflevering zijn we gebleven bij de microfoonversterker en de microfoon. De aflevering daarvoor met de luidsprekerversterker en de luidspreker. En dat als je dit met elkaar verbindt, je eigenlijk gewoon een microfoonversterker hebt. Praat in de microfoon en lawaai komt uit de luidspreker. Allemaal nog laagfrequent, allemaal nog goed te controleren. We gaan nu naar het eerste hoogfrequent schakeling, dat is de oscillator. Dit is het schema van de oscillator, bestaande uit twee transistors, waarbij dit een zogenaamde emittervolger is. Het signaal komt hier de basis in en gaat via de emitter weg, zorgt voor een lage impedantie hier en is daardoor een soort buffer, is daardoor een bufferschakeling. De eigenlijke oscillatorschakeling is deze, bestaat ook maar uit een paar componenten, waarbij L5 of deze 22 puf condensator gekozen wordt in serie met het kristal. Dat is om de kristalfrequentie iets omhoog of iets omlaag te krijgen. Ik ga er even vanuit dat in de schakeling die we hier bij de BITX20 doen, waar dit project over gaat, dat er dan een spoel in serie moet. Het kristal is de bedoeling dat komt uit een hele reeks kristallen die wordt aangeschaft. Dus als er een aantal kristallen worden aangeschaft en op een gegeven moment het filter op 10 MHz is gebouwd, dan is het de bedoeling dat de oscillator een beetje naast dat filter wordt gezet, vandaar die spoel. En die spoel die moet eigenlijk ook wel regelbaar zijn daardoor. Deze schakeling wordt gebruikt tijdens zenden en ontvangen, dus er blijft gewoon de hele tijd 12 volt op. In het schema staat trouwens 50 microfarad, dat is natuurlijk geen standaardwaarde, dus er kan gewoon 47 microfarad in. Zoals ook is bij de hele BTX concept. Kijk gewoon wat je hebt en wat je kan gebruiken. Als het goed is, als je de spanning opzet, komt hier hoogfrequent uit. En hoe controleer je dan of er hoogfrequent uitkomt? Dat is eenvoudig te doen door een radio bijvoorbeeld te gebruiken op, in dit geval 10 MHz, als hier een 10 MHz kristal in zit. Ik heb trouwens een BTX 17 gemaakt, dus bij mij, ik had toevallig andere kristallen, zitten hier 4,9 MHz kristallen in. Dat maakt verder even voor de werking niet uit en ook voor de verdere uitleg niet. Voor de BTX 20 is 10 MHz eigenlijk standaard en dat zijn gewoon goedkope kristallen. Je kan ook testen of daar hoogfrequent uitkomt op een andere manier. Laat ik zo zien. Zo ziet het geheel eruit als je het op een printje bouwt. In dit geval met één transistor. Dit is dus alleen maar de oscillator. En dit heb ik gebouwd om de kristallen te testen. Om ze te selecteren. In de uiteindelijke schakeling, bij mij in de transceiver, ziet het er zo uit. Het kristal is te zien met in serie de spoel, die een kerntje heeft in dit geval, om hem dus wat frequentie te kunnen trekken. En ja, de twee transistors, dit is de oscillator transistor, dit is de buffer transistor. En hier komt het signaal dus gewoon weer vanaf van het weerstandje. En de spanning staat dus gewoon de hele tijd op de schakeling. Dit is echt gewoon de hele schakeling. Hoe test je nu of er hoogfrequent vanaf komt? Met een meetproop. Die meetproop heb ik gemaakt in een oude viltstift. Dus dat levert wel erg rode handen op in dit geval. Ik heb daar een heel klein boutje voor genomen van messing, waar ik een puntje aan heb geslepen. En een C'tje, 2 diodes, nog een C'tje en een coaxkabeltje. Het stelt helemaal niet zoveel voor. Het schema daarvoor is dit eigenlijk. Dus we hebben het schroefje, een condensatortje, 2 germanium puntcontactdioden, germaniumdioden, maar silicium kan op zich ook, 1 914, 2 4148 is ook prima. Aan massa heb ik nog een draadje met een klemmetje gedaan en hier komt dan dus de voltmeter aan. Nou, die voltmeter, dat is in dit geval een analoge meter en hiermee kan dus gewoon gemeten worden of er spanning of er hoogfrequent komt van de oscillatorschakeling.